De winter doet zijn intrede in het land en dat zullen ze in Heerlen gebeten hebben ook. De familie Buddenbrook is verwikkeld in een woest gevecht. Een sneeuwballengevecht. Oh, joh, wacht maar dadelijk. Oh. Oh. Koud. Hey. Het is koud. Hoe zie je dat? Doe godzak. Maar de kinderen vinden het leuk. Oh. Ah, ik hoor hem! Ik hoor hem! Oh, jongen, wat ben je de hele tijd? Oh, dat is natuurlijk wel leuk sneeuw, hè? Het moet er niet te koud zijn, hè? Al die sneeuw brengt Rob al helemaal in de kerststemming. Lekker gezellig met z'n allen binnen, lekker eten, lekker muziek. Hey! Huh? Ah. Binnen heeft Tyla ondertussen een van de plastic kerstbomen onder het stof vandaan gehaald en worstelt om hem ook daadwerkelijk vandaag opgezet te krijgen. Wacht, schat. Oeh, neem dan niet in. Achter. Waar is Rob als je nodig hebt? Nou, Rob schiet meteen zijn vrouwtje te hulp. In Huizen Buddenbrook heeft iedereen zo zijn eigen specialiteit. Ik vind het gewoon een hele mooie tijd, kerst. Je moet de hond rieden, dan. Alleen ja, mijn vrouw is dan nog iets extremer als mij dan met kerst. Zo, dat is gewoon puur haar vakgebied, haar roeping. Ik zeg het ook tegen haar, van, eigenlijk moet je dat als beroep doen. Bij mensen kerstbomen versieren. Kan ze gewoon. Mijn mening kan dat gewoon ontzettend goed. Als je showroom kwaliteit wil, zoals je dat bij mooie winkels ziet, dan moet je mijn vrouw laten versieren. En wil je wat minder, dan moet je mij laten versieren. Dat is gewoon een feit. Maar voor showroom kwaliteit moet je natuurlijk wel eerst spullen hebben. En laten die nou net opgeslagen staan, daar waar de zon niet schijnt. Tyler, die doos met alle kerstspullen, waar is die dan? De doos met alle kerstspullen. In een huis met 11 bewoners wordt elk vrij hoekje en gaatje benut voor opslag. In het geval van de kerstspullen is dat onder het bed van Miguel. En dat werkt niet mee. Til hem op en doe hem op die las. Optillen. Til hem op de ijzer. Aan het ijzer tillen. Wat til jij hem? Oh, alsjeblieft. Ja, hoe ben je in godsnaam aan het ijzer tillen zonder je vingers ertussen te krijgen? Ja. Doeg. Ja, hopeloos. Echt. Wacht, weet je wat? Hier, kom. Hup. Even dit zo. Zo. Kom, dan gaan we het anders doen. Ik heb hier geen zin in. Maar mijn oudste zoon slaapt hier. En ik ben er niet blij mee, want hier ligt van alles hier. Chocoladepapier, ik weet niet wat allemaal. Dat is niet mijn schuld. Ik heb meer werk in plaats van minder werk. Wacht, even kijken. Hopelijk kom ik er nu wel bij. Nu kunnen we gewoon helemaal terugzetten. Nou, kan je dat? Ja, ik denk het. Ik hoop het. Maar jij hebt me hier losgetrokken, hier, kijk. Kom, til eens op hier bij mij. Til bij mij eens op. Yes. Maar dan lijkt Rob de geheime toegang tot de schijnbaar bodemloze opslag gevonden te hebben. Ja, twee. Ja. En ik moet die dingen aan. Dit is kerstversiering. Kijk, dit bedoelde ik voor in de boom. Kom eens, haal hem eens mee, jongens. Ja. Het is gelukkig wel maar één keer per jaar. Of ja, twee keer. Nee, één keer. Want dit jaar, ja, twee keer, sorry. Wat inruimen, dingen, ja. Eén keer, nee, twee keer. Ja. Yes. Het is geen handige plek, maar het probleem is... Oh, kijk, zoals dat. Ruimtegebrek. Ligt daar ook al. Kijk, het probleem is ruimtegebrek hier. Papa Jay is met zijn gezin op Curaçao. En net als vroeger wordt Jay gewekt door zijn moeder. Alsof hij nooit is weg geweest. Op Curaçao is het 's ochtends al heerlijk in de 20 graden. Dus het eerste wat de kinderen doen, is buiten spelen. Dit is gewoon lekker. Als ik wakker werd, als kleine jongen, ging ik ook gelijk buiten spelen. Zo, hier op stoep met de bal. Dus ik ging gelijk naar buiten. En dan was mijn moeder in de keuken ontbijt aan het maken, een broodje of thee. En dan... ging ik daarna even douchen. Want nu is het water lekker koud. Ja. Heerlijk. Maar niet zout toch? Doe je broek goed aan je lichaam. Even een kleine knotje voor je maken. Dit keer is het oma die het ontbijt maakt. En hoeft Jay het niet zelf te regelen. Zijn moeder weet als geen ander hoe zwaar Jay het soms heeft.
en hoe hij zijn best probeert te doen. Ik was daar en ik heb het gezien. Hij doet het goed. Hij kan het. Daarom ben ik trots op hem. Jay is op zijn beurt zijn ouders heel dankbaar dat hij van hen heel veel steun heeft gehad toen hij er alleen voor kwam te staan. Je krijgt opvoeding mee, niet klagen. Je weet gewoon diep van binnen van, ik kan het. En dan ga je kiezen de juiste mensen om mee te praten, om wijsheid te vragen. Dat moeders hem altijd de juiste adviezen heeft gegeven, raakt hem nog steeds enorm. Ik wist gewoon niet wat ik moest doen. Echt een moment dat ik dacht van, dat ik haar belde. Van, maar ik kan het niet meer. En ze zegt tegen mij, blijf vertrouwen. Blijf vasthouden. Weet je, je voelt alsof het uit je hand glijdt, maar je knijp. Je knijp. En daarom sta ik zo voor hun. En hopen gewoon. En wetend ook. Alles gaat goed komen. Alles. Zo papa, alles kostte, maar ik ga alles aan doen. Om voor jullie te zorgen. Ik hou hem even vast. De familie Adema viert kerst vandaag traditioneel op het Dickens Festival. Deventer verandert tijdens het feest in een 19e-eeuws Engelse stad. En daar hebben vooral Imre en Meike heel veel zin in. Imre, ja? Heb je er zin in vandaag? Ja. Ja? Wat gaan we doen dan? We spelen in Dickens. Hmm. En wat spelen we dan? Rijke mensen. Sommigen zijn heel erg gemeen en sommigen zijn heel erg lief. Ja, Scrooge is heel gemeen, hè? Ja. En die vinden we allemaal, moeten we... Ik vind het niet zo, het is een beetje spannend en een beetje eng en een beetje raar. En Queen Victoria is er nog, met z'n... Is de koningin er ook? Dat vertel ik net. Oh. En wat weet je nog meer? Vorig jaar waren er ook mensen die gewoon je kinderen afpakten. Nou ja, moeten we dus wel heel erg om letten dat ze jullie niet afpakken. Papa krijgt een oud pak aan, hè, met een hoge hoed. En papa hoeft dan niks te doen. Maar ja, papa, vroeger in die tijd deden mannen niks. Hè? Dus, alle vrouwen die deden dan, die gingen jullie verzorgen. Dat ging papa niet doen. Ach ja, die goede oude tijd, hè? Gelukkig staat Anne er als vrouw des huizes niet helemaal alleen voor. En het is dan ook wel heel erg leuk dat Francisca nu mee kan doen. That we're going to dress up and act like we were born some years later. That's what I know. That's all I know. Maar of het ook gezellig wordt, dat is nog maar de vraag. De vierling is namelijk snot verkouden. En dat is met één kind al vervelend, laat staan met vier. Hey. Ik ben benieuwd hoe lang ze het volhouden allemaal. Dus helemaal topfit zijn ze niet. Het is allemaal niet ziek, maar vrolijk is wat anders. Nou, hoppa, allemaal in de bus trouwens. Doe maar. Om haar kroos lekker warm en tevreden te houden vandaag... heeft Anne de avond ervoor heel lang in de keuken gestaan. Net, zo tussen de middag. In ieder geval iets warms en zo. Zo nagedaan. Hey, hallo. Nou, daar moeten ze de dag wel mee doorkomen. Op naar Deventer. In Huize Burrebruck zijn ze dol op kerst en vooral op kerstbomen. De ene na de andere wordt tevoorschijn getoverd. Zijn ouders zijn er maar druk mee, dus zorgt Gideon lekker zelf voor zijn eten. Lekker krap hier, hè? Net dan geef je de kinderen een speelhoek. Maar nou kom je zelf een beetje moeilijk. Langs. Uit. Die hebben we altijd in deze hoek gehad. Maar normaal hadden we dan die bank gedraaid. Maar omdat ik hier de eettafel heb, omdat ik daar voor de kinderen een hoek heb voor te spelen en alles met weet ik wat. Zitten we nou een beetje krap, om het zo maar te noemen. Want nou komen die takken op de. En met versieren is dat een beetje onhandig, denk ik. En we hebben er dit jaar een box bij, dat hadden we vorig jaar niet. Dus dat is net even met de ruimte nou even anders indelen. Nou, hè. En dan staat ook de derde kerstboom. 1, 2, 3. Ja? Ja. Hoe lekker gezellig samen, hè? Als het gezin compleet is. Ja. En oma is er altijd bij met kerst. Ja. Dan ik. Eten, uitrusten, proberen dan, uitrusten. Het zal nog wel even duren voordat het gebeurt zoals ik dat hebben wil.
Met z'n allen aan tafel, waarschijnlijk met aanhang erbij. Misschien nog wel meer kinderen. Van hunzelf dan. Niet van ons. En dan ja, gewoon gezellig samen zijn. Vrede op aarde. Gewoon. Ja, vrede op aarde, ja. Ja, zo noemen ze dat. Hè. Ja. Gewoon lekker gezellig, gewoon gezellig. Ja. En, ja. Rustig. Rustig, hè? Ja. Omdat opa en oma het niet zo breed hebben, staan er al jaren geen kerstbomen meer in huis. Daar willen Jay en zijn kinderen verandering in brengen. Ze vinden dat opa en oma weer eens een gezellige, ouderwetse kerst verdienen. Montari, Montari. Hier, die, hier zo. Wat is dit? Of daarachter, Danilo, kijk daarachter. Die. Kom, kom. Deze of die daar, die is vol. Die. De geïmporteerde bomen zijn best prijzig op Curaçao. 99 Antilliaanse gulden is omgerekend zo'n 46 euro. Natuurlijk is het allemaal prijzig en noem maar op. En toch, wij zo bij elkaar vind ik wel even een boom gewoon in huis. En het moet kunnen. En hun willen graag een boom bij oma. Dus ja, dan zeg ik, dan doen wij dat voor oma. En dan gaan we een paar versieringen, lichtjes, ballen, wat nog meer? Peaks, prijs. Ja, nou. Sterren. Dan gaan we dat allemaal uitzoeken. Sterren. Sterren, ja, één sterren en zo'n piek. Zo. En Jay heeft geluk, want de meeste kerstartikelen zijn vandaag in de aanbieding. Kom maar, bal. Die? Ja. Ja? En dat hoef je kinderen geen twee keer te zeggen. Ze kiezen gewoon wat ze mooi vinden. Dat wordt ongetwijfeld een prachtige boom. Felix heb die. Kijk of de shit loopt. Wacht, die ook? Ja, we zijn klaar. Is oké. Jay vindt het genoeg geweest. Bij de kassa ziet hij er persoonlijk op toe dat hij niet te veel betaalt. 4, 5, 6, 7. Oké, korting. Oké, die is chlorine, hè? Ja. Ze hebben vandaag toevallig een kortingssysteem. 40% korting op dat en dat en dat. Dus het komt alleen maar goed uit. Kom, let's go. Hey, ciao. Doei, doei. Ja, en dan moet die boom nog mee naar huis. In de auto past die niet, dus ja, dan maar erop. Ja, ga je erin, Giro? Hier kan je gewoon op het dak vastbinden. Rijden. In Nederland had je al een bekeuring gehad. Ja, in Nederland is het nu ook geen 35 graden. Vooral de kleine Felix heeft last van de warmte. Zon, hè? Heeft papa zijn petje op? Zo. Ja! Ja, doe dan. Zo. Hey, moe. Hij moet het goed vastbinden, anders raak ik hem dadelijk kwijt onderweg. Groot, hè? Ja. Jawel. We komen wel thuis. Met of zonder boom. Kerstbomen op Curaçao hebben geen gemakkelijk leven. Ondertussen onder het motto beter een boom te veel dan te weinig gaat Rob speciaal voor Tayla aan de slag. Nou, de bedoeling is dat ik een kerstboom ga maken en die dan in de woonkamer kan etaleren. Dit doe ik meer voor Tayla, denk ik. Ik zelf heb zoiets van, we hebben genoeg kerstbomen staan. Het is een hobby van een vrouw, kerstbomen. Dat vindt ze wel leuk. Dus ja. Rob heeft lange tijd een eigen bedrijf in de standbouw gehad. Dus laat zo'n bouwwerk maar aan hem over. En geheel in het verlengde van de kerstgedachte hoopt hij tegelijkertijd op wat quality time met zijn oudste zoons. De bedoeling is dat ik dadelijk even mijn zoons even ga vragen om een beetje te assisteren. Ik denk dat dat wel leuk is. Ze zijn zich aan het vervelen op hun smartphones. Dus het is misschien wel leuk om even aan het werk te zien met mijn kinderen. Ja, ik hoop wel dat mijn zoons een beetje handig zijn in die zin van dat ze in de toekomst ook geld kunnen sparen. Want ik bedoel, als je bepaalde dingen gewoon zelf kunt en je hoeft daar niemand voor te laten komen om iets te maken of wat dan ook, ja, dat scheelt je natuurlijk geld. Ja, en in ons geval is dat natuurlijk voordeliger in de zin van dat we zoveel kinderen hebben. Dan kun je dat geld weer ergens anders voor gebruiken. Wie van jullie wil me helpen? Jongens, met een boompje maken. Jij? Ja, joh. Doe je schoenen aan dan? Ja, dat zie je buiten wel. De bedoeling is dat ik eerst die planken, van die planken wil ik een kerstboom maken. Na licht aandringen van zijn moeder besluit Jurien vol enthousiasme mee te werken aan zijn vaders knutselproject.
Rob gaat er in ieder geval helemaal in op. En zo moet hij dan komen, zo Jorjaan, zie je? Dan draaien we die dan om. Nou, 60 pak en ik pak de stam 20, dan blijft er nog 94 over. Want ik pak de breedte, pak doe ik hem hier precies door midden. Zit ik op 90 hier. Ik ben niet iemand die het helemaal gaat uittekenen, want daar snap ik er al niks meer van. Ik ben meer iemand die het gewoon doet en kijkt hoe het uitziet. Stam 14 is erg. Ja, iedereen zijn manier. Nee, dan zit ik op 1,20 meter, mag ik gaan, dus dan is het gewoon 100. Wat zeg ik nou, wat ben ik nou moeilijk aan het doen? En dan ga ik dan steeds kleiner kakken. Nee, en dan kan ze dan hier de piek zelf iets apart. Voorzichtig, hè, jong. Oké, probeer maar. Nee, moet je niet doen zo. Kijk. Stop, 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 stop. Dat is een dingetje, hè. Zal ik het even doen anders? Ja, oké. Okay. In een uurtje hebben Rob en Jorien de vierde kerstboom af. Kijk, ik vind het een mooie boom. Hij is goed bezig. Wat zeg je? Mooi stukje brandhout. Ik vind hem te kort. Te klein als je kijkt naar de breedte. En dan had hij er eigenlijk iets smaller gemogen dan. Ja. Zo. Wat vind je ervan? Mooi. Die is echt mooi. Ja, vind je het mooi? De standplaats voor het nieuwe exemplaar heeft Tyler natuurlijk al bepaald. Hij vervangt simpelweg de boom die Rob vorig jaar voor haar had gemaakt. En terwijl je een echte boom maximaal optuigt, is het voordeel van een houten boom juist dat die kaal op zijn best is. Ik vind hem heel mooi. Ja, heeft hij echt mooi gemaakt. Ja, hey, oh, oh, oh. Het is wel handig dat ik deze even meeneem. Ik kan niet kinderen dragen en aan de hand houden en ook nog dingen tillen, zeg maar. De Adema's zijn met hun verkouden vierling en de bakken vol snert vroeg in de ochtend aangekomen in Deventer. Eerst gaan ze naar een ruimte waar ze zichzelf in alle rust kunnen omtoveren tot een 19e eeuwse familie. Toma. Papa komt er zo aan. Kijk, dit lijkt. Ik denk Francisca. Wat denken jullie? Ik vind het te kleurrijk voor een mama. Ik denk dat ik deze mag. Dit is dan voor de vier. Oh. Ja, die is voor de vier. En dit is dan voor dit papa. Voor papa. En hebben jullie dan niks? Ik heb een blauwe jurk met een blauw hoedje en blauwe veertjes. Lekker rondhuppelen in 19e eeuwse kleding is niet aan de vierling besteed. Ik weet het niet. Dat moet bij elkaar. Jij hebt dan een blauwe muts bij een blauwe dingetje. Situatie, omgeving, wat ze niet kennen. Dus. Ja, zo. Even bijkomen, even acclimatiseren. Verkouden of niet, iedereen zal zijn moderne winterjas achter moeten laten vandaag. Ik heb een thermo legging, 2 thermo shirts. Lekker warm. En 2 gewone. En 1 paar gewone sokken. 1 van mijn majo's. 2. En nu doe ik nog hele warme, gebreide sokken aan. Het is wel veel gedoe, ja. Lijkt het al wat je in te? Zullen we dan ook die hand nog even tevoorschijn? Moet er goed overheen, nog meer naar beneden. Lieverd, heb je er geen zin in? Nee. Ze hebben een majo aan en een thermolegging en dikke sokken en thermoshirts. En het zit van alles en nog wat onder. Dus ja, ik kan me voorstellen dat het niet helemaal normaal zit. Dat je er even aan moet denken. Ja. Zal het de Adema's lukken om geloofwaardig terug te keren naar de 19e eeuw, wordt vervolgd. Want in Heerlen is het eindelijk kerst. Een dag waar de hele familie rijkhalsend naar uitgekeken heeft. Ik vind kerst helemaal geweldig. Kerst is mijn ding. Ik ben daar helemaal weg van. Alle kinderen krijgen een cadeautje met kerst. Wij beginnen eigenlijk al begin van het jaar cadeautjes in te kopen, verstoppen. Dan heb je uiteindelijk heb je genoeg voor kerst. Qua kosten nog verdeeld over het jaar. Helaas heeft nog niet iedereen de kerstboodschap vrede op aarde goed begrepen.
Ja, anders ga ik je naar bed brengen. Oh, goed. Nou, jawel, jawel, jawel. Die zijn woorden wil ik niet horen. Pak even af, alsjeblieft. Pak even af. Ja, zo. Yes, yes, yes. Kijk, maak de deur voor mij open. Nee. Ja, van? Ja, ja. Kindjes zijn wat drukker. Willen cadeautjes openmaken. Zo, kom maar hier staan. Mag ik dat is normaal, hè. Zo. Nog even. Leuk, hè. Nee, wat hij gebruikte, dat was kunt u tekenen. Papa. Dus ja, goed. Dat kan je goed tekenen dan? Ik kan wel goed tekenen, ja. En dan mogen de Buddenbrugjes eindelijk cadeautjes uitpakken. Ja, dat ga je wel sorry zeggen dan. Jo. Oh, wat is dat? Een kerstman. Ja, leuk. Kijk eens, wat leuk. Het lesjes. Kan je mee slapen? Ja, ik kan mee in bedje. Hoef je niet meer met papa te slapen? En die doet het ook. Die is het lekker zacht. Oh. Is het lekker zacht. Daro heeft zijn straf uitgezeten en is inmiddels weer op vrije voeten. Is die van mij? Ja, die is van jou. Heeft wat. Ze vinden het hartstikke leuk. Ze lachen, ze zijn blij, zie je. En niet openmaken, die is die van jou. Die is van Mika. Heb je een mooie schoentjes. Even kijken. Ik geniet ervan. Ook blije gezichten van de kinderen, dat doet je wel wat, hè? Het is kerstmis. Ja, leuk toch? Ja! Papa! Ah. Papa! Papa! You know, deze. Ah. Daar komen ze daar. Dus Charianne, help me openmaken. Doe maar helpen. Ja, doe maar af. Dit is een keyboard. Oh, chique! Huh? Hey. Wauw! Hey, als je gaat rappen, dan... Niet doen, niet in een kerstboom. Is dat nou een compliment of een belediging? Jongens, het is gewoon heel concreet. Je stinkt. Nou, is iedereen blij met de cadeautjes? Ja! Yes? En Miguel, jij ook? Blij met de cadeautjes? Helemaal top? Ja? Allemaal blij? Goed zo. Gehuld in thermokleding stappen de Adema's vol goede moed naar buiten voor een ouderwetse stadswandeling. En dat gaat niet helemaal onopgemerkt voorbij. Zullen we eens even kijken? Een stukje rijden. Kom maar. Hallo. Merry Christmas. En als zelfs de boldekar volledig in het plaatje past, geeft dat toch wel een bijzonder gevoel. Het voelt wel echt dat ik in de oude tijd ben gestapt. Door een tijdmachine. Dus dat is wel heel erg leuk. Goed, dan lopen even. Hoe ben je in de kar, hè? De mensen vinden het heel erg bijzonder, heel erg goed, leuk. En ja, je ziet de vuurling niet zo vaak. Let's go! It's funny, I didn't thought it would be like this. Before, I was taking pictures and asking if they are quadruplets. Like, I think it's just to make sure, because you can see that they are. So they want to make sure they're not thinking wrong. Maar zowel die aandacht als het meeslepende amusement kan de vierling niet bekoren. Anne en Alex besluiten daarom voor het zingen de kerk uit te gaan om een oplossing te vinden voor de ontevreden vierling. Je moet wat eten. Hoog nog wat eten. Ja. Even blazen. Blazen en dan eten. En als zelfs wafels geen uitkomst bieden, dan zit er nog maar één ding op. Terug naar de uitvalbasis, om even lekker met z'n allen tot rust te komen. Wat een gezeur, zeg. Je lust toch gewoon slagroom? Ja. Waar is mijn tiefje? Wat wil je? Wil je nog een stukje wafel? Willen jullie een beetje soep? De vier die huilen steeds dat ze het koud hebben en ze hebben honger. Wil je ook een stukje? Kijk of het helpt als er het eten in komt. En anders, dat is de laatste poging en anders is het klaar. Op Curaçao komen papa Jay, de kids en de kerstboom veilig aan bij oma Imelda. Ze heeft al jaren niet echt meer kerst gevierd en dus ook geen kerstboom meer in huis gehad. Jay hoopt haar hier heel erg mee te verrassen. Het is een verrassing van jou, een boom.
kerstbocht. Ja. Leuk. Ja, kom kijken. Kijk. Kijk, zie die boom is net zo groot, is groter dan jou. Dat is een boom. Heb je alles gekocht? Of? Nee. De ballen? Nee, nee. We hebben die ballen niet gekocht. Talit heeft het al verraden. Sorry. Ik dacht, je hangt wel jouw bekers in de koelkast. Lege flessen. Je bent echt een oma. Echt een oma ben je. Ja, laat je papa je helpen. Die is ook een oma. Dank je wel, Dushina. Dank je wel. Kom maar. Ga nu snijden. Hey, die is de kamer. Nou, wat moet ik doen? Ze vinden het wel leuk, denk ik. Nog steeds. Dat ze verwachten het niet. Nou, de boom is bijna binnen. Nu moet hij natuurlijk wel worden opgezet. Een klusje voor vader en zoon. Ik moet deze zo erin schuiven. Nee, je moet zo. Eenmaal naar binnen en dan moet ik klikken. En dan is er natuurlijk altijd één van de twee die het beter weet. Je kan het beter op de grond zetten en dan indrukken, anders... Zo. Ik heb ze gezegd dat ik... geen kerstboom gaan zetten. Maar ze hebben het toch gekocht. Dus het is een verrassing voor mij. Maar het is wel leuk. Jero, kom draaien, kom. Kom grote jonge dingen doen, kom. Mag ik draaien? Ja, draai jij ook. Moet u met een schroevendraaier? Kijk eens. Mama. Kijk. Zie je, jij bent het cadeau onder deze boom. Kijk, wat een lichtje. Oh. Kijk, hey, je moet alleen kijken. Wat vind je van de boom? Wat vind je van de boom? Allemaal rotzooi in je huis als ik dadelijk weg. Ik vind het leuk, John. Nee. Ja? Alleen bij de boom hadden ze geen stofzuiger meegegeven. Oh, nee? Nee, die moet je zelf kopen. De kinderen kunnen hun zelf uitgezochte ballen kwijt. Er is één pronkstuk waar Jay niet zo goed raad mee weet. Ben je in de boom of ben je... Niemand ziet het, hoor. Ik wil het wel zien. Of in de boom. Wil je hem in de boom hebben zo? Merry Christmas. In Deventer hoopt Anne ondertussen dat het dagje Dickens Festival niet vroegtijdig gestaakt hoeft te worden door het aanhoudende gejammer van de verkouden vierling. Haar zelfgemaakte snert moet nu wonderen doen. Ga maar even proeven. Lekker, wafel met snet. Vast lekker. Past een beetje met het sfeertje, Oud-Hollands. Lekker warm. Allemaal redenen waarom ik dacht ik moet snet maken. Ook de Braziliaanse Francesca kan niet wachten om het oer-Hollandse gerecht te proeven. How was pas with this? Mag een heel veel. Hoorst had ik. Ja, een holworst. Het snet. Hey. Als worst. En als iets er zo onweerstaanbaar uitziet, dan kan het niet anders dan lekker zijn. Just act like it's good. It's amazing. My host mom's a really good cooker. You can tell the truth. Het festival is buiten nog steeds in volle gang. En ze hebben zich niet voor niets helemaal verkleed. Dus Anne en Alex doen hun best om de kinderen zo snel mogelijk weer op de been te krijgen. Om opnieuw het feestgedruis in te duiken. We gaan zo weer naar buiten. Iedereen heeft wat eten op. We zijn nu weer lekker tevreden. En even kijken of we de kar meenemen of we gaan lopen. Of eens even kijken hoe we het doen. Hé, hey, niet doen, Jinte. Jinte, je gaat naar papa nu. Met frisse moed begint de familie dan eindelijk aan poging 2. Er zijn tenslotte nog een hoop mooie optredens en uitgedoste figuren te bewonderen. Ook dit keer staan de paparazzi weer klaar om met name de vierling te vereeuwigen. Welke wil jij dan? Jinte ook? Die wil Hallo je Jinte. Niet? Kan zij erop of vind je... Zit je? Die gaan op en neer, maar... Hé, hey, Oudje! Hé, hey, zit je in de draaimolen? Hé, hey, dat is mooi! Joehoe! Oh, god! Oh. Oh, wacht maar even, hoor. Laat me ook niet meteen stoppen, hoor. Wil je even niet? Wil je bij Imre dan maar gewoon? Nee, even niet? Ik moet echt hier even. Ja.
wel vooral dat mensen zeggen, ah, wat lief. Een enkeling die vindt het heel zielig, want die denkt dat ze het koud hebben, maar dat hebben ze niet. Want ze zijn echt heel dik aangekleed. Nou, en zo te zien slapen ze heerlijk. Zelfs een hele stoet doedelzakken kan Eefke niet meer uit haar slaap houden. Het is buiten voor de koningin, hè? Oh, god. Zoveel vrouwelijke exemplaren in uw huis. Mevrouw, komt u er even bij? Oh. Dit is een missel, Carrot. Dat zie je. En als je daaronder staat, moet je zoenen. Oh, wat is liefde mooi, hè? Mooi, hè, liefde? Als ze dan een week niet meer slapen, dan komt u door mij. Ja? Ja. We zullen wel. Ook Danique, de oudste dochter van Rob en Tyler, komt thuis kerst vieren. Nu is het hele gezin compleet. Alsof ik dat niet kan volgen. Hallo, wat is het? Ze hebben een groot spook. Echt? Een groot spook. Daar is ze, daar. Bij een kerstfeest hoort natuurlijk ook heel veel eten. Tyler gaat... Ja, sorry, jij maar. Ik ga fruitbol maken. Vinden de kinderen lekker. Zonder alcohol. Ik ga de appels schillen voor de appelflappen. En dan wilde ik eigenlijk mijn coupé-jasje uit. Maar hier zit er meer beste in. Dus. Maar niet echt onder een kleur. Ja, maar zo deed mijn moeder het vroeger. Als ik me niet vergis, gaan we 30 appelflappen maken? Of 40? Hoeveel hebben we nog? Nee, niet. Moet ik even zo kijken. 30 of 40 appelflappen? Ja, het zijn wel hele grote, hè, want dat is van een bladerdeeg. Hè. Dus er zijn er volgens mij 40, dacht ik. 30 of 40. Moet je eerst nog gaan bakken of wat? Dan, ja. Dan maken we nog cakes. Ik dacht 2 stuks, hè? Of 3? Cakes. 3 heb ik toch? Oh, 3. Ja, maar dan wordt er ook nog gourmet. Kijk, dan wordt het misschien toch allemaal een beetje veel, hè? En als ze nou te veel gaan snoepen en ook met cake en alles, en ik heb nog vlaaien liggen, dan is dat natuurlijk zonde, hè? Dat ze dan niet, het gourmet er dadelijk niet eten. Hoeveel zal ik de schillen, Tyler? Allemaal? Of dat niet te veel allemaal? Terwijl sommige kinderen hun cadeautjes uittesten en anderen even een powernapje doen, ontfermt Rob zich over de mise en place. Is het gewoon een vierkant? Dat weet ik dus zelf niet. Ik denk dat dus dan doen we die nee, zo. Nee, het is geen vierkant. Ja, als we die nou gewoon zo neerleggen, zo. En dan trekken we die een beetje gelijk zo, want hier komt dat een gourmetstal dadelijk. Dan is dat voldoende. Moet ik die alvast pakken? Ja, dat zijn, dit is het servies, is niet meer optimaal. Ik had hier 18 stuks van. Maar ja, goed, de kinderen die... Of als gezin of ze gooien het neer. Daar zijn die natuurlijk wel gevoelig voor. En dan breken ze het door midden. Of, ja. Van die heb ik nog maar 6 van de 18. Die heb ik gekocht voor 4 euro per stuk. Deze hier. Dus dat is wel jammer. Kijk, als je 18 keer 4 is, toch een leuk centje. Voor alleen wat borden, maar ja. Kunnen we dadelijk aanschuiven en starten met gourmetten, denk ik. Maar dan moeten we even kijken in hoeverre dat vordert met de oven in de keuken. Dan moet ik ook even naar kijken. En voor het gourmetten kan beginnen, heeft Rob nog een kleine amuse. De appelflappen. Het is heet, hè? Kijk uit. Doe hem op tafel. Het is heet. Yes! Het is heet. Heet! Ja, kom maar. Ah, dankjewel. Gezondheid, geluk. Geluk. En liefde. Ja. Heel veel liefde, maar dat is... krijg je toch wel genoeg van die kinderen. Weer een gezond en supergezellig jaar. Dat wens ik voor het komende jaar. Mijn papa doet. Ah, zo gezellig, dames. Wijsheid, liefde, rijkdom en gezondheid. Dat is even geld, twee maar mensen. Dat is Ja, geld maar niet gelukkig, maar rekeningen doen dat ook niet. Is er dan niemand die je de 100.000 wenst? Nee. 100.000 euro? Ja, je hoopt iedere dag dat je nog een kind erbij krijgt. Maar ik hoop iedere dag dat ik nog een broertje krijg. Nee, maar dat staat niet in de planning voor 2018. Ja. Ik heb oliebollen. Wie wil er een oliebol? Het Dickens Festival gaat tot in de late uurtjes door. De familie Adema heeft gelukkig een modus gevonden om daar lekker van te genieten. Ik vind het ontzettend leuk. Het geeft me heel veel plezier en dingen. Alhoewel het wel heel druk vaak is en heel veel dingen doen. En je heel weinig tijd voor jezelf hebt. Maar als je dan zo kijkt en doet toch.
Ik denk dat ze dit later wel terugkijken op een heel leuk avontuur. In ieder geval kunnen Anne en Alex rekenen op veel respect van de andere festivalgangers. You already had two big sisters. Zo. Vier kleine zussen. Oh, woe. Je moet wel weer wennen elke keer aan hoeveel bekijks je hebt. En waar ik ook wel heel erg aan moet wennen is dat mensen denken dat de kinderen dan zo koud hebben. En dat het zo zielig is allemaal. Terwijl je merkt dat de kinderen het hartstikke leuk vinden en het wel lekker warm hebben. Dus die hebben helemaal geen last van die kou. Dus dan merk ik dat ik dan wel een beetje tot 10 moet tellen, zeg maar. Ja. You have a nice life. I have, yeah. I'm very rich in my heart. They should start getting coins for each photo. They would get very rich. En als alle ogen dan toch op je gericht zijn, dan kan je de dag natuurlijk net zo goed feestelijk afsluiten door spontaan aan te haken bij een opgewekt kerstkoor. Het is kerstavond op Curaçao en dat heeft Jay hier al sinds zijn 13e niet meer gevierd. Daarom heeft hij alles uit de kast gehaald om er op zijn best uit te zien. Ja man. Iedereen denkt ik ga trouwen, ik ga niet trouwen. Nog niet de ware gevonden. We zijn er nog niet mee bezig. Maar ja, we zijn er wel open voor. Hé, hey, hoe vindt jullie papa? Huh? Ja? Ik ga niet trouwen, hè? Man. Ja, vind je het mooi? Ja toch? Papa kan dat gewoon. Huh? Ja. Hier staan we dan op Curaçao. In de warmte. Je ziet het, hè? En ik doe hem gewoon aan voor mijn moeder en mijn vader. Weet je, ik doe het gewoon aan. Ook Felice heeft het warm in haar mooie kerstjurk. Jay neemt de dankbare taak op zich om het eten voor te proeven. Dit is krabsalade. Krabsalade. Dit is krabsalade. Ja. Mama, heb jij dit gemaakt? Ja. Weet zeker? Ruik nu lekker. Mama, ruik nu lekker. Nu het kerstdiner bijna kan beginnen, wil Jay ook graag nog even de puntjes op de i zetten wat de kerstboom betreft. Zo? Kom een beetje deze kant. Nee, een beetje meer naar binnen. En aan Felix de eer om de piek erop te zetten. Tillen? Andere kant draaien. En dan erin. Ja? Ja? Ja! Jee! Oma, kom kijken. Mooi. Kijk, nee, daar, die ster. Mooi. En dan, wat doen we onder die cadeautjes, hè? Weet je wat de cadeautjes zijn? Wij zijn de cadeautjes voor oma. Het is eindelijk tijd voor de avond waar Jay en zijn kinderen speciaal voor naar Curaçao zijn gevlogen. Kerst met opa en oma. En precies zoals Jay had gehoopt, heeft zijn moeder urenlang in de keuken staan zwoegen om hen te verwennen met de lekkerste gerechten. Ik heb gekookt. Nee toch? Ik kan het ook gewoon. Zij heeft mij geleerd, hè? Zij heeft mij geleerd, ik zeg het je eerlijk. Ja. Jero, ja. Ik heb de kost van. Eet smakelijk. Man. Nou, allemaal eten. Als iemand een beetje rijst in de bord laat, krijg je straffen mee. Onze gezondheid. Jay geniet van de kerst met zijn lieve familie om hem heen. Hij koestert dit bijzondere moment waar hij lang naar verlangd heeft. Maar hij wil ook alvast vooruitblikken op het nieuwe jaar. 2017. Wat ik wilde,
heb ik gedaan, 18 maanden gespaard om hier zo te zitten met mijn kinderen, bij mijn ouders. En het nieuwe jaar in te gaan met nieuwe dingen. Een nieuwe kracht, wijsheid, voorspoed. En zo wensen wij jullie allemaal een fijne kerst, een goede jaarwisseling en het beste voor 2018. Dat het een mooi en gezegend jaar mag worden voor jullie allemaal. Ja, we hebben 1, 2, 3, 4, 5 halve vlaaien hebben we. 3 kilo vlees, 2,5 liter ijs, zeg ik dat goed. En dan aardappelwijfjes, hè? Alle kerstdagen alleen eten zijn we makkelijk, denk ik. 500 euro kwijt. Makkelijk, denk ik. En daar komt ook nog het vlees voor de gourmet. Wil je die zo op tafel zetten of moet dat... Ik dacht misschien op een schaal versieren, dat kan. Ik ga niks versieren. Nee, ga je niet versieren, waarom niet? Nee, dat geen zin in. Het wordt toch opgegeten dus. Ja, dat bedoel ik. Ja, ik kan wel doen. Inderdaad. Klein koekje. Nee, dit is geen koek, man. Dit is vlees. Dit is nog rauw vlees, maar we waren iets te laat met het uithalen uit de vriezer. Dit is... Ja, handen. Frikandeau, denk ik. Frikandeau. Of ossehaas. Mogen we dat eten? Mogen we dat... Is dat ossehaas of frikandeau? Weet je niet, hè? Kan we dat nu eten, dokter? Ga zitten. Nu nog niet. Moeten we bakken. Ja! Ga zitten op de bakken, joh. Alvast een fijne kerst. Huh? En een leuke kerst. Zonder ruzie. Zonder ruzie. Ja. Moet oma voor je snijden? Nee. Nee, die wordt een kleinschap. Pannenkoek. En de pannenkoek. Maar oma, Robby, ik zie dat er nog klonters in. Kom, meen je dat nou? Moet je nog even goed schudden. Ik ben er de hele tijd kunnen schudden. Nog vele mooie jaren kerst. En gezelligheid, gezondheid. Kerst is natuurlijk ook het moment om naar de toekomst te kijken. Komt er in het nieuwe jaar nog een Buddenbrugje bij? Ik zie geen gezinsuitbreiding volgend jaar. Dat zie ik niet. Nee, dat... Nee. Jij wel? Wat zeg je net? Echtscheiding klinkt bijna hetzelfde, hè? Echtscheiding, gezinsuitbreiding. Nee. Huh? We zullen zien, hè. Ja. Je weet, hè, wat ik altijd zeg, hè? Toch? En dat is? Ik ben een beetje... knip-knip is... Dat staat me niet zo. Het idee dat iemand... Ja, ik dacht van het idee dat zeg maar die dokter daarna dat in een potje doet op sterk water op zijn nachtkast. Ik weet niet wat jij je voorstelt bij een. We hebben het niet over een castratie. Hè? Denk je nou zelf? Hey, ploep, ploep, balletjes struiden en. Even, wie wil hamburger? Doet hij het of doet hij het niet? Rob denkt er nog even over na. Beste voor 2018. Dat het een mooi en gezegend jaar mag worden voor...